Van de middag waard de 1500 meter rieden. Sven Kramer riet zijn concurrent en ploegmaat Jan Blokhuizen. Hij komt uit op een tijd van 1:47:49. Blokhuizen is 1:47:89. En dat is goed voor respectievelijk een 8e en een 10e plek. In het algemeen klassement zit Kramer nog altijd een boppen aan en zijn 6e EK-titel komt weer heel dichtbij. De opening is eigenlijk al te langzaam en gewoon net fris genoeg. En, goed, dat ken ik hier, maar ik moet zeggen, mijn slechte rit heb ik het klassement eigenlijk nog beter voor zin dan Juster. De basis waard Juster alleen. Al liep het naar de 400 meter nog een beetje spannend te worden. De Noor Bukko slaat een gat van haast 6 seconden op de 4000 meter met Kramer. En ploeggenoot Jan Blokhuizen pleurt Kramer echt voor. Hij had een gat van 3 seconden op de 4 kilometer. En dus zie Kramer net dacht dat hij na de eerste dag Juster al op nummer 1 steeds zo in het algemeen klassement. Ik toch wel, hij slaat wel een heel groot gat. Het wie bijna 6 seconden. En normaal gesproken, 6 seconden op 4 kilometer is wel heel vol. Dus hier eigenlijk net rekening mee dat ik het al eerst zou staan na 1 dag. Maar op de 4 kilometer liet de 4-voudig Europees kampioen zien wat hij echt waardig is. Hij liet het hele veld 4 achter hem. In een onderling duel met de Noor Bukko rekent hij aan als zijn concurrent. Hij eindigt 11 seconden voor hem en hij riet een tijd van 6:12:54. En Jan Blokhuizen komt bij lange na net onder de tijd van Kramer. De kracht van Kramer ziet hem in de vlakheid van de rit. Dus de tweede ronde, dat is bepalend voor het gemiddelde van de hele rit. En dat bleek ik goed voor. En dus liep het hem net meer omgaan te kennen. Zo stelt uw verslagjouwer Koos Wieling optimistisch. Je rare dingen aan, oranje blijven, dan pakt hij 6e titel of net. Ja, zo mooi is. Maar de praat is wel heel makkelijk hoor. Ik moet nog dwan, hè? Dat moet het wel, ja. Nee, maar goed, ik wil ik het dwan moet doen, want zo moest dan kan het goed. Maar Joet blijkt dat Wieling volslijn gelijk rijdt. Ja, maar ik denk dat ik een Joet bed voor serieus. Dus ja.